Goeie met me missen. Gaat met zijn dik. Ga je sluiten? Oh nee, dat doen we haast niet verder. Ik hoop het is wel hier, is. Maar nou ook wel heel nodig. Oh jongens, wat het zou weken. Ja. Voorzichtig. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ja jongens, hier gaan mijn papieren met de teksten voor de docu in de tas. Want het is zo 4 juli gaan we die kant op. Ik ga alles pakt. Ik ga hier wat etenspul en mijn teksten, dus wat ik in de auto bij me heb. Mijn koffie natuurlijk. Vlagcamerspul, hier een make-up spul, gitaar, zakken, ondergoed, handdoeken, mijn outfits, paraplatske en een lekkere jas, altijd echt rein giet, dus die heb ik ook nog mee. Ja, wat zeg ik voor zin? Ik had er heel veel zin in. Ik ga er vandaag wel een beetje wekker van lijn, want ik vind het echt wel heel spannend. En net omdat ik net denk dat ik het net keer, maar gewoon, ja, je wordt gewoon heel graag heel goed aan. Dus ja jongens, ik ga wel spanningen, zeker wel. Maar ik ga er ook wel heel veel nog in. En ik ben met 2 hele leuke mannen op paard, Bart en Jan. Dus ja, ik wil er gewoon een hele leuke, gezellige week van mij. Dat geef ik zeker doen. Dus ja, ik zal nog even een bakje koffie doen met Jelke. En dan krijg ik met de bandjes even een stukje bal eten. Ja, die ging natuurlijk aan echt gewoon 4 nachten en 6 dagen missen. Nou, dat is wel echt extreem. Dat gebeurt eigenlijk nooit. Dus ik zal ze heel goed missen. En ik denk hun meer een beetje, maar nou ja, Jelke die redt er mij, dat weet ik zeker. Dus, en we gaan mooi opvangen net. Beppes, opa's, paakes, zussen. Dus ze gaan een hele mooie weekend tegemoet. Ze had nog een jeetje feestje. Ze geeft wat leuks dan met Jelke tiertje. Dus ja, dat is toch een beetje dat ik vakantie voel. Dus ja, documentaire 4 in het doen. Nu ben we echt 4 in het doen. We gaan dus naar Veer in Duitsland en naar Noord-Friesland. Dus dat is echt gewoon een oerkerszoon en even meer rijden. Best echt gast bij Denemarken. Dus wie maakt je heel lang in de auto. Dus ja, je zullen heel wat autobeelden zien, denk ik. En ja, ik ben heel benieuwd. We komen in een appartementje, dus ik let jullie hem wel. Ik neem je hem gewoon mee en we share het wel. Ik weet het net, Jim weet het net. We beleven het wel. En ik neem je met mij op een documentaire reis. Dus ik de oren draaidagen en zullen we eens even zien hoe dat gaat. Komt vers clear. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mee bij mij. Op naar Duitsland. Nou, bandjes. Goeie met me missen? Nee. Gaat met zijn dik. Ja, Ja? natuurlijk. En doe dat. Net. Nee? Echt net? Nee. Denk het wel. Nee? Nee. Ik die wel. Waar is dat mijn maat? Oh, schatje. Ja jongens, we zullen nog even wat eten, een bakje koffie doen. En En dan is hier hoe 12 uurtjes. Je neemt ja, we halen alle 10 nog. Mooi rustig dan. Hè? We hebben hier gehad. Ik ga heel veel met We hebben hier gras. Ja? Beetje oranje is dit toch? Ja. Oranje en hij had? Green. Ja. En dus peers en suiker gaat wit. Lekker eten jongens. Lekker eten. Moest je de tas geven hè? Maar daar zit niks meer. Er zit alleen nog een envelopje. Ik wil met mijn bewaren. Je tas kan mij toe wel in mijn badje. Waar dit? Waar zit hierop? Waar dit? Dat mij dat knuffeltje. Hé, hoe is een koekje? Hè? Dat hier we afpraten, hè? Ja. Ja, maar hier dat bakje. Zaken welke maar Hildo had, maar is gewoon in het ziekje. Oh. Nou. Alleen die maar voetbal is sowieso. Nee, dat is wel moeilijk. Maar de voetbal is voor zaak. Hoe is die maar hooi gaat toch? Dus ja, is dit dan zo? Nou, er bedoel geen ik dan punch heb je uit? wel zit voetbal op dan. Is dit voetbalzaken? Welke? Ja. Is dat een bal? Dit is een voetbal. Oké, wij. En dan gaan we hier mijn Ik hoor het wel. hartje. Dus ja, wat er nog meer is. Er zit nog meer in, is dat? Hé, we doen een village. Oh ja, wit. En hier mijn groene wit. Dat is wel heel schattig. Mijn reet. En hier mijn. Kleur dat. Kiel. Ze is die snap even. Nee, deze ook veel. Wow, wat heeft voor dikke snout. Ja, sorry En mensen. ik ga deze Greta. Er zit hooi op. Snuit er in Maar van? wanneer kan we chillen? Hoi. Hoi.
Moest je in zaken? Of waar ze? Is het hier? Ja, dat is wel Zaken moet voetbal en doe ik het hartje. Een hartje, maar een hartje. Die neem ik. Wat schattig dit. Doe ik ze eerst er in het bakje zaken, hè? Lekker, lekker. En brouwen. Beetje zoolkoekjes. Wel lekker. Lekker makken bent en zaken. Laat eens zien hoe die is toen zo. Nom, zeg. Wat doet je? Ja, maar dat echt. Wat zit er op die legging? Wat ben dat? Was je hoentjes? Ja. Lik je wel wasjes en het lik je wel hoentjes, hé. Ja. Nou, maar je maar eens even zien waar je is om nog even door te zeggen. Mammy. Gaat Mammy wel mis? Wat Ildo net? Nee, doe maar die dan. Nee, hè? Oh, Zakenboy, hè? maar Beppe wil je? Beppe wel, hè? Ja. Doe eens weer wel missen, hè? Toen komt wie Beppe, hè? Doe eens naar Beppe en naar Heid en naar Tante Vief. En opa en Beppe. Al die leuke uitjes, hè? Dus dat zei ik wel zin in, dus echt maar goed. Beter. Ja. We hebben nog een bakje koffie. Heel lekker. Nou, doe dan je bakje en dan zulke aan die kant op, jongens. Koekjes bakken. Nee. Ja, joh. Wow. Ja, Beb. Ga bij de koffie. Hier sowieso voor mij. Ja, dat is die. Ja. Oh, maar dan maak je zelf wel op je leven. Nee. Zo, ik hier de zon. Nou, welke slik dan wel? Ik wil even maar. Nee, doe maar Du hast alleen hoorn, ja, dan misschien van midden even niet. Kan wel zaken. Ja, doe mij nog wel in. Doe mij nog wel in van midden. We was even pine buk, joh. Oh, daar is het knuffeltje. Ja. Die hier. Hij is op een groen. Lijkt op een groen. Je hebt een groen. Die hier zaken bij bed, jongen, hè? Van waar hier zaken die kregen dan? Van Bente. Oh, wat is dat? Een aapje. Nee. Nee. Wat dan? Een tijger. Tijger, natuurlijk. Ja, is net Scotje. Dat knuffeltje zaken op Valentijnsdag zelf hier op Squallen. Deze is maar een foto, hè? Ja, wees. Schattig, hè? Ja. Zo mooi. Binnenman. Ik zal mijn spul pakken en dan inladen. Dan gaan we. Nou, alles zit erin. Ik zet nog even een douchezetje, de bandjes en tjembeppen. En dan gaan we. Oeh. Van waar krijg ik dan een dikke kroep? Oh, dat is jouw miske. Dit is nou al. Tuut. Dit is net nou al. Ga hem liggen op. Je hebt het. Je hebt het. Helemaal. Je lippenstift op, hè? Nee, maar ik ben niet los. En ga je fijn. High five. Dolly, scotjes tot over een keer. Nou, daar gingen we. Jongens, het is prachtig waar. We binnen in Duitsland, maar eerst even naar de wc. Ik zie hem zo weg. Wat een waar, joh. Ga je sluiten? Oh nee, dan doen we aan niet verder. Ja. Weet je, ik had net zo handig als die man. He, die ging gewoon boeten in de bosjes, maar dat slaat het niet net. Dus, nee. Nou, de rit gaat goed. Het is wat vies waar. Maar, nou ja, we zijn dus op zoek naar je wc. Je sluiten. Maar de volgende ronde van mij, hè, dat was. Poging 2. Ik hoop het is wel hier van is. Maar nou, ik wel heel nodig. Dus ja. Waar mag ik weer? Oh, dit is echt wat zo lekker skinnen, zag je? Ja, hier zie je. Nou, wees aan mijn broek. Oh, ik ga de broekspier maar onderal. Dus dan weet ik niet hoe ranzig het hier is. Maar ik ben wat kwijt. Ik ga het mooi boven gaan. En ik ben kwijt, want ik heb wel lekker, dan zit je toch wat lekkerder. Dus ik zie mijn handwasje en dan ga ik bij die auto en dan ga ik weer verder. Het is hartstikke gezellig, dus die het vleert op. Nou, de man had nou even een lietse sanitaire stap. En even zien, wie ben je nou bij Obervieland? Dan kan je de locatie hoor. Dus ik leeuw er vannacht aan 3 uur riedematten. Dus we hadden 2 uur hoorn. Nou, het vleent dan weer leuk om te kletsen. Het is echt wel meer waar, het is net zo vol hoor. Dat hield het rijnt en dat soort dingen. Maar machine net vol hoor. Maar ja, de rit gaat zijn best wel. Dus ja, moedig voorwaarts. Nou jongens, we zijn bij de boot voor Ammermoen. We gaan de hele reis rein hoor, maar dat bij de pret net drukken. We gaan op een boot. Binnen op de boot. Ik zeg dat je een mooi uitzichtje vind ik. Ben benieuwd. Nou, je is net zo volle te zien. Het is al hier triestboeten bij de Rijnere waar. Daar ga ik wel een uren omrijden nog bij Hamburg. Wie een wijafsluiting.
Dus we winnen hier correct op het tiert. Maar ja, ik kon er nooit voort aan boord. Dus zien we hier misschien wel 3 kwartier of een uur wachten. Dus het had zo wezen. Maar er weer nog wel even spannend op het heli. Maar we hadden het hellen. Ik weet eigenlijk net hoe lang het is vaart door het. Dat zullen we zo wel beleven. Maar ja, wel geinig. Vorige week zit ik nog op Texel op Waardeiland. En ook ging ik dus naar Voor Amroen. Ik vind het wel geinig. Van eiland naar eiland hoppen. Op naar Voor. Ik kreeg ontdekt dat het ongeveer 50 minuten duurt. En ik voer nog iets over het weekendbrennen. En daar heb ik van de week ook heen. Dus kijk nog even een jipje naar de highlights in de weekendwochen. Even stof tot 19. Onderwijs? Onderwijs en toch tegen bij hoes, hè? Hoezo? Nou, het viel me heel erg als thuis. Ik zei vorige week zie ik nog op Texel op de boot. En nu zit ik op de boot naar Voor. Dus, Wie je toen ook toen wie het wat mooier was, toen zei ik nog wat. Als je nou naar boetjes dan denk je van wat een trieste bedoeling. Maar wij gaan ervan dat het morgen wat opkeert en dat we wat mooier waarde meer hebben. Dan heb ik nog echt wat shit van het eiland. Dat is wel uw streven. Vrouw Paulusma hoor ik wel. Ja, 50% komen ze op rij. 50% komen ze op scène, jongens. Oké, nou. Ja? Ons nog een keer, ja? Want dan oké, hey, hoi. Hoi. Nou, daar ben we op Voor, jongens. Niet te hard rijden, Nee, net. anders rijden het veel mee. Anders rij je het Voor bij. Oh jongens, wat het zou weken. Voorzichtig. Binnen in het huisje, maar je moet even zien hoe schattig het is. Hier is een douche en een wc. Hallo. En dan komt Jerry naar de wenkamer. Wat hebben we een gouden plakje in het Jan? Fantastisch. Ja, fantastisch. Keukentje. Ik vond hem al helemaal thuis. Ja, wie viel je helemaal thuis. En dan geven we hier naar Boppen. Dan hebben we hier 2 keer een eenpersoonsbed. Nou, en de heren wisselen ik mij op de master bedroom. Is dat net super lief? Ik ga hier al wat spul hingebracht. Of wat spul, heel wat spul. Hier binnen al mijn kleren. En mijn tassen. Mijn cup en hier spul. Nou, je kan vannacht ook koetsen, denk ik. Het laken me nog. Wie wil een leuke rit, maar ja, toch dat waren weer toch wel wat triest. We gaan nog even een rondje over het eiland rijden. Echt hele mooie huizen hier, dus genoeg te zien. En ja, ik ben heel benieuwd hoe dat, wat we morgen al hier beleven. En ik ben heel benieuwd hoe het vering nou echt jet. Want ik ga wel een liedtekst krijgen. Nou, ik ken er net volle van lezen, dus ik ben heel benieuwd hoe het raasnik dan daadwerkelijk klinkt. Ik ben heel nieuwsgierig daarna. Ja jongens, wij gaan dus even installeren. En dan even een hapje eten, denk ik. En dan joh net al te laat op bed. Ik denk dat ik de tekst nog even stronemen vanmorgen. Nog even voor de wisselgiet. En dan morgen zullen we het beleven. Ik ben heel nieuwsgierig. Voor nou succes, vond je dit een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw om heen en via het net de ziel op te downloaden van die tablet als telefoon. Want na je vlog, hier op dit vlog. Hey, hoi.